Vrienden, ik heb het spelletje gedaan. Ja, van muziek. Ja, jullie kennen het waarschijnlijk zeker. Dat gaat over een stuk hout waar je dan aan drijft, hè? In de oceaan. Ja, en dat spel, dat heb ik gespeeld met Jut. Dus ik zei tegen Jut, ik zei, luister, wij zitten op een schip en het schip vergaat. En er drijft één stuk hout nog in de oceaan van het schip. En wij samen houden dat stuk hout vast. Zo. En wij dobberen zo in die oceaan. Nou, alleen, nu gaat het hierom. Dat als wij samen aan dat stuk hout blijven hangen, dan gaan we samen ten onder. Ja, dus nou is maar de vraag, wie van ons tweeën laat los? Want als één van de twee loslaat, dan heeft de ander een kans om te overleven. Ja. Maar blijven we samen aan dat hout hangen, dan gaan we ten onder. Dus wie van ons tweeën gaat er loslaten? Ja, nou. En dan was er heel snel kwam het antwoord. Oh nee, zei Jut gelijk. Oh nee, geen denk aan. Ik laat niet los. Ik zei, hoezo laat je niet los? Nou zeg. Ik bedoel, nou, dan hou je ook wel veel van me, riep ik nog wanhopig. Ja, nee. Ik hou te veel van het leven. Oh, dat was er dan eentje. En ik ben jonger dan jij, dus ik heb nog langer te leven. Dus ik laat in ieder geval niet los. Zo gingen we. Ja, en ik zei, nou ja, ik heb ook niet zo'n zin om er nu al gelijk uit te stappen. Eigenlijk, zei ik, voorzichtig. Ja, ik denk, nou ja, weet je. Nou ja, en zo zaten we in het spel. Dus het was al spannend. Ja, wie gaat er loslaten? Nou ja, toen zegt ze, ja, nou ja, dan laten we allebei tegelijk los. Ik zeg, dat maakt niet uit. Dan kunnen we net zo goed aan het hout blijven hangen. Want dan gaan we ook ten onder. Ja, maar goed, niemand gaat loslaten, riep ze nog in paniek. Ik zeg, niemand gaat loslaten. Dan gaan we ten onder nog een keer. Ja, hoe moet dat nou? Een van ons tweeën moet loslaten. Ah, vrienden, ja. Speel een spel ook maar eens een keertje thuis. Dan kom je ineens in dit soort spannende situaties terecht, vrienden. Ja, oh, goed. En toen, ja. Ik zei, nou ja, oké, zei ik toen. Ja, wist ik het ook niet meer. Ik zei, nou oké. Goed, ik zei, dan laat ik los. En dan leef jij verder. En dan ga ik heen, zei ik. Ja, nou. En toen gebeurde het, vrienden. Ja, toen kwamen de traantjes. Ja, bij Jut. Ja. Dus, maar ik kan niet zonder jou. En ik wil je nog niet kwijt. En ik wil het allemaal niet. En inderdaad, het is zo. Oh. En dus, ja, vrienden. Ja. Toen ben ik er maar mee gestopt.